Het SHTTC, een werkarm van het ministerie van TCT, is gisteren gestart met een vijfdaagse training in het vak keukenassistent in het district Para. Deze opleiding is onderdeel van het Nationaal Toerisme Awareness Programma en heeft tot doel het versterken en of bijbrengen van de nodige vaardigheden aan voornamelijk jeugdigen. SHTTC-directeur Nazara Kranenburg noemt de training een bijzonder moment voor Para. De cursisten worden na het succesvol afronden van dit traject in staat geacht een bijdrage te leveren aan de ontwikkeling van de horecasector in het district. Het collectief van groene NGO's is samen met het ministerie van LVV tegen grootschalige ontbossing voor landbouw. Op 28 oktober hebben de groene NGO's een gesprek gehad met vertegenwoordigers van inheemse en tribale volken en LVV. De zorgpunten van grootschalige landbouw van de Mennonieten, waarbij grote arealen primair bos dreigen te worden gekapt, werden besproken. De partijen gaan voor betere manieren om de nationale landbouw te ontwikkelen. Het opofferen van tropisch regenwoud moet vermeden worden, omdat zulks onze zoetwatervoorraden, milieugezondheid en rijke biodiversiteit ten gronde richten. Voor de bouw van de brug over de Corantijnrivier hebben drie aannemers zich aangemeld. Te weten Balasnedam, China Road and Bridge Corporation en China Railway Construction Caribbean. Momenteel zijn de technische commissies van Guyana en Suriname bezig met de technische en financiële evaluatie van hun voorstellen. Het volgende traject zal zijn dat de regeringscommissie van Guyana en Suriname bij elkaar komen om het finaal voorstel van Suriname goed te keuren, zodat de bouwwerkzaamheden kunnen starten. De twee bruggen zullen totaal ongeveer 3,3 kilometer lang zijn van Molson Creek in Guyana naar South Drain in Suriname.